Hi Ola, in dit video doe ik deze kleine pershalm filmen. So, dat eerste wat ik kunt wijzen waar ik kleine neten pers merk. So, zum de velling merken, gebruik we een hoofdkoffer suiker, een hoofdkoffer kornsirup. Een eetlepel butter. Hoofdtheelepel zout en een hoofdtheelepel vanille. En 2 eieren. En wanneer dit alles fijn doorgereed is, dan doe ik nog een hoofdkoffer netenmank. En dan kan einer de pershalm met dit groot vullen. Nou, wanneer de pershalm is alle gevuld zijn, dan de van 10 tot 15 minuten bakken. Dit zijn de pershalm wat ik gebruiken doe. En ik doe de ijzig in de ploot vliegen. En dan de voets vellen en dan bakken. So die gebruiken niet op je def eier en die gebruiken dat. De tweede soort pershalm, die doet een beetje als cheesecake merken. So die doet met yellow en schmond vullen. Deze pershalm neemt een ijsbakken, die bis alle aan de ploet neemt vliegen en dan de ijsbakken onder de vullen deed. Tim de vullen doe ik een doosje yellow en dat heute water blijft krijg zo als wat dat op dat doosje zijn deed. Ik had een kleine doosje, so ik doe een koffer heute water of kerken water. Dan dat yellow aanderen, maar dat doe ik ganz op die def mank is. Dat fijne dan het water is, of yellow water is. En dan kijken we veel koude water dat op dat doosje zag. En in de stede koude water doen mank, bis krijg zo veel schmond. So ik had een koffer heute water en een koffer schmond. En dan dat doorgereden. En schmond doe ik den heavy whipping cream broden. So, den schmond, wo du nicht zout is, wo du es zum dekorieren. Zo'n schmond wat aan de seconde zout merken zum dekorieren, den doe ik broden. En dan wanneer het yellow nog wat dan schmond is fijn doorgereed is, in de pershalm gebakken zijn en afgekoeld. Deze pershalm die durven op bis 10 tot 15 minuten bakken en dan die afkoelen, dan kan einer die sich dit vullen, so ik dat du bloß ganz dan aanjuiten en dan laat ik dat bloß in de schalenbaan dik worden. So als ik dat dus alle in de perschaal naan hoor, dan doe ik de blissen iets op naan.
En dan laat ik dat dus tot dik worden. En van Oindos Giallo jaft dort kraakdartig perschauen, aber ich habe 15 perschauen mit dort nicht gefällt. So ich dort bis noch eine schief sind diesen paar mehr, so dort schauf mit das auch. Ich leg die blisse Stad grüß, die blissen Posten im Kalden han, oder am Ishop han. Und dann ist dort fein dick, dann sind die Leute zum Ehen. Wenn dort Giallo ist dick, es kann einer du noch schmunden ab, aber ich dort keinmal ich leg diese Stad grüß. Ich hoffe, ihr habt das Video geklickt. Dankeschön für das Kijken. En dan wens ik je nog alle een vrolijk nieuw jaar.